Remun is de koopstad van Limburg. Maar ook in Remun zijn er winkelstraten die een beetje uit de slaag zijn komen te liggen. De winkels aan de Schoenmakerstraat en de Heilige Geeststraat vind je dat ze nog te weinig profiteren van het groot aantal mensen dat naar Remun komt. Zaterdagmorgen werd er een bord onthuld dat het winkelend publiek de goede kant op moet sturen. We staan hier voor een bord. Het werd net gedoopt, mogen we het zeggen. Net als dat bij een schip gebeurt. Waarom is dit bord er gekomen? Dit bord is op initiatief van de ondernemersvereniging Westmunster tot stand gekomen. Mede om het bezoekersaantallen in hun straat te verhogen. Het heeft dus een doel. En we hopen dat het doel verwezenlijk wordt natuurlijk. Roermond heeft een soort ader door de stad lopen, van het station naar het outletcenter. Dit is daar een zijstraat van en blijkbaar lopen er nog te weinig mensen die zijstraten in. Anders zouden ze dit niet verwezenlijk hebben, dat klopt. Natuurlijk moet je het ook wijten aan het feit dat het landelijk natuurlijk wat minder is aan bezoek in de steden. Dus daar heeft Roermond ook mee te kampen. Ondanks dat we natuurlijk wel een outlet hebben dat voordelig is voor ons. Maar dit soort initiatieven, dat is heel erg goed voor de stad. Hè? Juist kleinschalig, maar dat het wel gedragen wordt, een breed draagvlak van de stad. En met name de BIS, die er als ondernemersfonds is om dit soort dingen ook te steunen. Ja, we staan hier in een Ziestraat, een van de meest charmante straatjes van Remun, de Schoenmakerstraat. En de ondernemers hebben hier het initiatief genomen om met een prachtig paneel meer bekendheid te geven aan de winkels en de zaken in deze straat. En het verdient nog meer aandacht. Een Walk of Fame is er te zijn. En zoals het bord heel duidelijk aangeeft, heel veel winkels die hier liggen. Heel veel winkels, heel veel leuke winkels. Het is inderdaad alleen een beetje uit de slaag. En het is belangrijk dat voor mensen proberen toch iets meer deze straat in te leiden.